Helaas, kalau kami, emang harus nih mana nih? Jonathan Patrick kasih Munir. Jonathan Patrick. Kemana sih brief Munir? Cuma masuk Munir. Kang Asad, oke Munir. Kan yang baru Munir, bisa Munir? Masuk mana? Kang Asad. Goedemorgen meneer Sabu en mevrouw Jonathan Patrick si man, mevrouw Patrick. Mevrouw Patrick is hier. Haar man was vanochtend in een ongeluk. Zij wil gewoon hier komen om haar man te zien. Ja, man. Jonathan. Jonathan. Ja, Jonathan Patrick. Jonathan Patrick is zijn naam. Hij is er. Oké, kamer. Ik heb een hospitaal. Met Jonathan zo moeten. En hou terug bij mij, zie wacht. Bye meneer. Sorry meneer, hoe zei je? Oké, de dokter zit er achter. Kan je achter zien? Oké. Dus als ik mag net meneer om die alsjeblieft. Voor die man dat ik stress. Die man. Moet leed drinken. Goedemorgen dokter. Ik mijn weet meneer. Hoe gaat het met hem? Hij is nog in de practice. Ik ga het nou. Hoe aan het? Ik denk me niet dat je bij je tekenen. Wat is dat hier bij je? Jonathan. Ik man. Doon naman! Ay, alsjeblieft. Krak. Ay, sipuan mo. Stop.